Goedenavond, welkom in het Limburgs Museum. Een opening, die heb je normaal met mensen erbij, met bubbeltjes, in ieder geval met volk. Dat kan nu natuurlijk niet door corona, maar het Limburgs Museum is wel gewoon geopend. Je kunt het gewoon bezoeken. Als je een tijdslot reserveert op de site met een kaartje erbij, dan kun je hier gewoon rondwandelen. En dan kun je ook naar deze nieuwe tentoonstelling komen, die we wel degelijk openen, maar dat doen we digitaal, zodat iedereen kan meekijken. Een tentoonstelling die anders is dan andere tentoonstellingen. Hij heet Vandaag en Van Hier en hij gaat over onze koloniale, maar vooral over onze dekoloniale geschiedenis. En die kun je op een aantal manieren vertellen. De standaard manier is dit. Je plakt een tijdslijn op en je vertelt het historische verhaal. Belangrijke jaartallen, belangrijke gebeurtenissen. De vraag is dan altijd, wiens verhaal vertel je hier? Wat is dat historische verhaal? En daar haakt deze tentoonstelling op in. Daar, bij het begin van de tentoonstelling, staat Marieke Koppelmans van het Limburgs Museum. Zij is van hier. Marieke, wat maakt deze tentoonstelling zo bijzonder, ook voor het Limburgs Museum? Het Limburgs Museum toont met deze tentoonstelling eigenlijk de onderbelichte geschiedenis van de Indische en Molukse gemeenschap hier in Limburg. Ja, we zagen net een tijdlijn met de geschiedenis zoals we min of meer kennen. Dus zo onderbelicht is die geschiedenis toch niet? Nou, wel heel vaak. Eigenlijk vanaf het moment dat ze hier in Nederland kwamen, werd er weinig aandacht besteed aan de geschiedenis en de trauma's die ze opgedaan hebben in de voormalig Nederlands-Indië. Ja, na de capitulatie van Japan brak daar de Indonesische onafhankelijkheidsoorlog uit. Daarna werd nu 75 jaar geleden. Precies. En daarna, in de jaren daarna, kwamen mensen vandaar naar hier. En hun verhaal wordt eigenlijk hier verteld. Dat doen we op een manier. Normaal gesproken zou je daar een conservator voor vragen, van richt een tentoonstelling in en vertel dat verhaal. Dit is anders. We hebben nu ook een conservator gevraagd, een gastconservator, die leer je dadelijk kennen, een gastcurator, Yvette Kopijn. En daarnaast hebben we 25 Limburgse jongeren met een Indische en Molukse gemeenschap uitgenodigd om naar hun roots op zoek te gaan. Ja, dus we vertellen eigenlijk 25 verhalen. 25 verschillende perspectieven. Ja, heeft het jouw blik op die geschiedenis waarover ook in onze samenleving toch lang gezwegen is, heeft het jouw blik veranderd? Ja, zeker. Want als je kijkt naar mijn eigen opleiding heb ik er natuurlijk vanuit de basisschool weinig van meegekregen. En in dit hele proces heb ik ontzettend veel empathie gekregen voor de mensen die het allemaal meegemaakt hebben. En het ontroert mij nog steeds als ik deze verschillende perspectieven en verhalen hoor. Ja, en het heeft jonge Limburgers die met vragen zaten van wie ben ik, waar kom ik vandaan, een kans gegeven om die geschiedenis niet alleen te onderzoeken, maar nu ook te presenteren aan een groot publiek. Te presenteren, maar vooral ook het dialoog te starten. Te starten met hun ouders en wellicht ook hun grootouders als die er nog zijn. Ja, vanaf morgen is iedereen welkom hier zeker. In het Limburgs Museum tot en met 28 maart. Wij mogen alvast een kijkje nemen, dat doen we met een aantal deelnemers, een aantal van die jonge Limburgers en met Yvette Kopijn, die dit dus eigenlijk feitelijk allemaal bedacht heeft. Ze staat daar van Stichting Zieraad. Yvette, welkom in Venlo, welkom in het Limburgs Museum. Jij doet dit vaker. Dit is niet de eerste keer dat jij op deze manier met de gemeenschap zelf het verhaal van die gemeenschap vertelt. Nou wel, in deze museale setting. Dus we zijn begonnen een paar jaar geleden eigenlijk pas met Tracing Your Roots. Dus dat programma waarin we jongeren uitnodigen met wortels in Indië, Indonesië, om op zoek te gaan naar hun voorouders, hun familiegeschiedenis. En dat doen ze dan in workshops, hè? Tracing Your Roots workshops. Dan leren ze stamboom te onderzoeken en dat soort zaken. Ja, ze gaan op zoek naar hun voorouders, hun familiegeschiedenis. Dus aan de ene kant krijgen ze les in hoe ze stamboomonderzoek kunnen gaan doen. Daar worden ze in begeleid. Daar zit ook de Indische Genealogische Vereniging bijvoorbeeld bij. En aan de andere kant stimuleren we jongeren ook om op zoek te gaan naar hun familie, hun familiegeschiedenis. En ook weer het gesprek op gang te brengen binnen families met ouders, met grootouders. Ik ben oral historian, dus ik ben van de gesproken verhalen. Van de gemondelinge geschiedenis. Dus sowieso denk ik van niet alles wat je zou kunnen weten over de Indisch-Molukse geschiedenis ligt in onze archieven. Dus moeten we ook te raden gaan bij hun ouders en onze voorouders, onze grootouders. Maar het gaat me er ook om dat gesprek weer op gang te brengen. Ja, het woordje weer veronderstelt dat dat gesprek dus blijkbaar niet gevoerd wordt door die jonge generaties met de oudere generaties. Nou ja, dat vind ik ook weer te ver. Zo zou ik het ook niet willen zeggen. Maar er bestaat in ieder geval wel zoiets als Indisch zwijgen. Ook is daar een heleboel om te doen. Maar binnen families is het vaak moeilijk om
te praten over het verleden, omdat het verleden zo omgeven is geraakt door trauma, ontworteling en verlies. En dat maakt het voor een oudere generatie ook pijnlijk om erover te praten. Mijn eigen vader is 81 nu, 1939 geboren in Surabaya. Heeft dus de Japanse bezetting als klein kind meegemaakt. En toen dus de bevrijding zou moeten komen, op 15 augustus 1945, de Japanse capitulatie, kwam die niet, maar begon er vervolgens een nieuwe oorlog, waarin mijn vader uiteindelijk geïnterneerd is geworden met mijn oma en zijn zussen. Dus voor hem ging de oorlog in ieder geval gewoon door, tot aan het moment dat hij min of meer gedwongen vluchtte naar Nederland, vooruit werd gestuurd als 13-jarig jongetje alleen op de boot met zijn zus. En naar Nederland gestuurd, omdat het ook te onveilig was om daar te blijven. Dus nog steeds is het Zoals dik 330.000 ja, 330.000 mensen. En voor mijn vader is het nog steeds moeilijk om daarover te praten. Hij is laatst zelf geïnterviewd en toen appte hij mij ook en zegt: ik krijg hier nachtmerries van, dit is niet fijn. En hij weet dan waarvoor hij het doet. Hij vertelt zijn verhaal voor de volgende generatie, voor zijn kinderen, voor zijn kleinkinderen, achterkleinkinderen. Dus hij weet waarvoor hij het doet, maar het maakt het niet makkelijk. En hebben die verhalen die hij vertelt of de antwoorden die hij geeft, hebben die invloed op jouw leven? Op hoe jij naar de wereld kijkt of in de samenleving staat? Ja, en kijk, ik ben 54, dus ik heb mijn grootouders nog gekend. Maar de volgende generatie heeft dat soms niet. Hè? Dus dan zijn de grootouders al overleden. Het maakt het per generatie steeds wat moeilijker om te weten: wie ben ik nou eigenlijk? Waar kom ik vandaan? En ik denk dat Tracing Your Roots daarom heel belangrijk is. En ook deze tentoonstelling. Want als je weet waar je vandaan komt, dan weet je ook veel beter wie je bent. En dan kun je ook vanuit een stevig verankerd zelfbeeld kun je gaan bouwen aan je eigen toekomst. Dan ben je geworteld. En dat is wat ik graag de Tracing Your Roots deelnemers meegeef. Ik ben zelf niet geworteld, maar ik wens dat wel voor de volgende generatie. En dat komt omdat jij pas heel laat antwoord hebt gekregen op die vragen? Of dat... Dat komt ook weer omdat ik hier niet in Nederland ben geboren. Dus mijn vader had heimwee naar de tropen, maar kon natuurlijk niet terug naar Indonesië. Heeft zich als piepjonge onderwijzer laten uitzenden naar Aruba. En daar ben ik bij toeval geboren. Dus ik weet ook hoe het is om als kind ergens losgerukt te worden en ergens anders neergeplant te worden zonder dat je weet waar dat is. En ik denk dat dat voor veel mensen geldt met een Molukse-Indische achtergrond. Je ging weg, je werd niet voorbereid. En je was daar. En voor de Molukkers geldt het nog sterker misschien, want ze werden tijdelijk hier naartoe gehaald. Ja. Ze zouden weer terugkeren, maar ze keerden nooit terug. En waarom was de ontvangst niet? Hè? Nee. Al moet ik zeggen dat we wel in de verhalen hier in Limburg ook een aantal voorbeelden hebben van een hele hartelijke ontvangst. Ja, en dat verschil, hè, want je hebt mensen door heel het land gesproken en nu dus een groep jonge Limburgers. Maakt het nog verschil dat zij in Limburg terecht... Wij hebben altijd het idee dat de gemeenschap hier hecht is, hè? Je hebt het dialect, je hebt de gebruik, je hebt de traditie. Is het dan juist moeilijker om deel uit te gaan maken van zo'n gemeenschap? Of is het, omdat die de gemeenschap er is, juist makkelijker om daar een nieuw warm thuis te vinden? Nou, wat ik in ieder geval heel verrassend vond, is dat een aantal mensen spraken van de overeenkomsten ook. Dus misschien dat het aan de ene kant juist iets makkelijker is om hier in Limburg terecht te komen. Maar hou me ten goede, ik ga daar geen grote uitspraken over doen. Maar er zijn wel voorbeelden van mensen die zeggen van... ik zie wel voor overeenkomsten. Het hartelijke, het gastvrije. Dat hebben we gemeen. De muziek. Het vieren ook we willen vieren van het leven. Ja. Dat zijn wel dingen die overeenkomen. En als je het hebt over bijvoorbeeld de Molukse woonorde, dan zie je bijvoorbeeld ook veel verkeer van, en natuurlijk slim van de Limburgers, van autochtone Limburgers naar de Molukse woonorde. Want er komt een nieuwe groep, daar valt geld aan te verdienen. Dus er komt een boer en die zegt, jij wil kip hebben toch? Dus ik kom met die kippen langs en dan ga jij ze van me afnemen. En zo ontstaat er dus eigenlijk ook vanuit de Limburg zelf een nieuwsgierigheid, maar ook de wil om contact te leggen. Mm-hmm. En zonder daarover te generaliseren, want daarvoor hebben we te weinig mensen natuurlijk gesproken, maar zijn dat wel voorbeelden die aanspreken? Ja, dat laatste nog even, hè, tot slot. Want kijk, de gebruikelijke manier is een tijdlijn of een historisch overzicht van hoe de geschiedenis is gegaan, ook in een museum zoals dit museum. Nu krijg je, zeg maar, 25
particuliere, persoonlijke verhalen. In hoeverre zeggen die particuliere verhalen iets over de geschiedenis in het algemeen? Ik denk heel veel. Ja, mijn eigen stijl is altijd geweest en ook mijn missie om juist door kleine persoonlijke verhalen, om die over het voetlicht te brengen. En zodat je ook echt een inkijk kunt krijgen in wat het leven van mensen is, hoe ze hebben geleefd, wat hun geschiedenis is, wie ze zijn, hoe ze zich willen presenteren. Dat natuurlijk ook vooral. Ik heb het heel belangrijk gevonden in deze tentoonstelling dat het niet mijn stem is die je hoort, maar dat het de stem is van de deelnemers van Tracing Your Roots. Het is hun verhaal, het is ook hun manier, zoals zij dat zelf willen presenteren. Daar heb ik weinig in gestuurd. En waar we op uit zijn gekomen is dat er hier klaarblijkelijk in deze groep een grote behoefte was om in gesprek te gaan met voorouders, in gesprek te gaan met ouders en grootouders. En we zien eigenlijk in 8 prachtige filmpjes gemaakt door Esme Jacobs, oud Tracing Your Roots deelnemster, maar ook geboren en getogen in Venlo. Zien we ook terug hoe jongeren dan in gesprek gaan met hun ouders en grootouders. Letterlijk, hè? Want daar zitten ze en ze praten met hun grootouders. En zij hebben er zelf voor gekozen om dat een heel persoonlijk gesprek te maken, waarin eigenlijk gezamenlijk wordt gekeken naar een traumatisch verleden en te proberen om daarmee in het reine te komen. En ik denk dat die kleine filmpjes, die ook maar 3 minuten duren, die geven wel echt inzicht in een soort close reading of een close-up, geven ze heel veel inzicht in hoe het met de Indisch-Molukse gemeenschap staat. Wij zijn een gemeenschap die aan de ene kant omgeven is door trauma, verlies, verdriet, pijnlijke geschiedenis waar moeilijk over te praten is. En aan de andere kant hebben we veerkracht. Buigen was bamboe. En ik denk dat dat in die filmpjes heel goed naar voren komt. Een gemeenschap die op eigen kracht, zonder hulp van wie dan ook, op eigen kracht in het reine probeert te komen met een verleden wat omgeven is door trauma en verlies. En daar wonderwel in slaagt. En daarin slaagt. En dat resultaat is hier te zien. De tentoonstelling van Daan van Heer, letterlijk. In de zin van dat er televisies hangen waar je die filmpjes kunt zien. Ja. Je kunt de verhalen lezen, je kunt voorwerpen zien. En vandaag heb ik het geluk dat ik ook nog deelnemers kan zien die hebben meegedaan aan die speurtocht. Ja. Ik ga even naar Jersey, want die staat daar. En het kan een beetje verwarrend zijn, want één van de 2 is een foto van Jersey, maar de andere dat is Jersey zelf. Dit is Jersey, hij beweegt. Jersey, Lots, dat klinkt niet echt Moluks, Indonesisch. Nee, dat klopt. Klinkt meer Duits. Dat klinkt inderdaad heel Duits en daardoor had ik ook heel veel vragen bij deelname. Omdat ik heb altijd gedacht dat ik dus gewoon volledig of 50% Indonesisch was. En mede door de workshops op Tracing Your Roots zelf kwam ik er dus achter dat er ook Duitse wortels eigenlijk in de familie zitten. Want je bent je opa op het spoor gekomen. Ik ben mijn opa op het spoor gekomen inderdaad. En niet alleen maar 1 opa, maar 2 opa's. Dus dat was ook heel interessant, want ik heb een stiefopa en een normale opa. En dat wist je van tevoren nog niet? Dat wist ik van tevoren. Alleen er werd zo weinig over mijn biologische opa eigenlijk verteld dat ik alleen de verhalen van mijn stiefopa wist. Het is een bizar verhaal, ik heb het gelezen. Ik zou er een speelfilm van kunnen maken. Alleen al van het leven van je biologische opa. Die is als kind op een internaat gezet. Vervolgens is hij door Japanners ingelijfd om in het leger te gaan. Als een soort van Japanse hulpsoldaat. Maar hij is gevlucht. Hij is het oerwoud in ontsnapt. Toen is hij in een klooster is hij opgevangen. Daar heeft hij de vechtsportkunst geleerd. Het klinkt als een Indiana Jones film. Ja, het is heel bijzonder en ik schrok er zelf ook van toen ik dus echt daadwerkelijk achter de geschiedenis kwam. Want er werd mij altijd vroeger verteld van we hebben een heel hevig verleden, maar er werd als het ware toch een soort van overgezwegen. Het Indisch zwijgen, wat Yvette eigenlijk net benoemde, dat kwam bij ons in de familie ook heel erg in terug. En mijn stiefopa, die heeft enorm veel meegemaakt en het verband is dus wel dat die geschiedenis zo eigenlijk naar elkaar toe lopende was, dat zowel mijn stiefopa als ook mijn biologische opa elkaar door het verleden ook hebben leren kennen. Ja, het waren eigenlijk vrienden, hè? Het waren vrienden. En heel in het kort, zeg maar, jouw biologische opa had al een gezin. Dat gezin ging naar Nederland, maar jouw biologische opa wilde niet mee. Ja, dat klopt. En stuurde hij die vriend mee? Of ging die vriend mee? Of heb je enig idee hoe dat gelopen is? Ja, het liep eigenlijk heel moeilijk. Mijn Indonesische oma die werd destijds verzocht door haar vader eigenlijk om naar Nederland toe te komen. Dat haar vader eigenlijk al in Nederland gestationeerd was. Die zag de ellende eigenlijk al een beetje aankomen wat daar destijds in Indonesië gebeurde. Dus hij eiste eigenlijk van kom nu naar Nederland toe. En mijn oma die wou dat dus. Alleen mijn opa stond er zelf dus niet achter. En op een gegeven moment liep het huwelijk ook niet zo lekker. Zijn er nog heel wat conflicten ertussendoor geweest. En zodoende dat Cor, of in elk geval had John Pijn, er ook in verzadeld raakte. En hij had eigenlijk medelijden. Mijn stiefopa. Ja, mijn stiefopa. En hij had medelijden eigenlijk met mijn oma, waardoor er toch
iets bloeide dat hij uiteindelijk meeging naar Nederland. Op de boot? Ja, nee, niet op de boot. Niet op de boot. Met de vliegtuig. Met vliegtuig? Ook een aantal jaren later, dus wel pas vanaf de 60er jaren pas. Maar het heeft dus wel tot de keuze geleid dat hij mee moest of mee wou gaan. Ja, een fascinerend verhaal, maar ook, ik zei net Indiana Jones, maar het is ook een super heftig verhaal. Hè? Ze hebben super heftige dingen meegemaakt in de strijd daar. Wat hebben die dingen die jij nu ontdekt hebt veranderd aan jouw leven? Ja, heel veel als ik eerlijk moet zijn. Als kind zijnde voelde ik me altijd al een beetje buitengesloten. Het klinkt misschien heel raar. Ik wist destijds als kind zijnde niet beter. Maar toch kon ik me niet goed mengen met andere basisschoolkinderen. Want ik zag gewoon dat het bij ouders, bij andere Hollandse kinderen, dat het totaal anders aan toe ging dan dat het bij ons thuis in de situatie ging. En pas op latere leeftijd, naarmate ik ouder werd, naarmate ik pas begon met studeren, toen pas kwam het besef pas bij mij te binnen van, goh, hun praten vroeger over gevoelens, bij ons werd er niet gedaan. Toch merkte je dat mensen boos konden worden, vrolijk konden zijn of verdrietig konden zijn, maar daar werd gewoon grofweg niet over gepraat. Dat cultuurverschil, dat zag je, maar je wist niet waar dat door kwam. Ik wist gewoon absoluut niet waardoor het kwam. En dit verhaal heeft daar vast mee te maken? En dit verhaal heeft er zeker mee te maken, want ja, zoals er veelal voortkomt, veel mensen met dezelfde wortels als ons, al niet Moluks of ook Indisch, hebben een heftig oorlogsverleden achter de kiezen gehad. En dat heeft er zeker aan bijgedragen dat mensen dus daarover zwijgen en niet met een gevoel kwijt konden. En het hele meedoen hieraan en Tracing Your Roots heeft mij de inzichten dus geboden dat ik nou begrip heb voor de situatie en dat ik nou eindelijk begrijp waarom tot er gezwegen werd, waarom tot er zo heftig gereageerd werd en waarom dat die heftige opvoeding die mijn vader heeft gekregen ook zo langzaam zijn translatie heeft gemaakt naar mijn eigen opvoeding. Oké, dus dat zwijgen doorbreken, dat is in ieder geval in dit geval een hele goede zet geweest. Ja, zeker. En je bent nu een museumstuk. Ja, ook dat. En je stiefopa opa, hè? Want die is daar ben je mee aan het praten in het filmpje daar. Die kunnen we daar zien. Nee, dat is mijn eigen vader. Dat is je eigen vader? Dat is mijn eigen vader. Oh ja, daar is hij. Daar zijn we gewoon een gesprek mee aangegaan. Ja. En daaruit, ik vind het een heel prachtig gesprek. En ook, daar kwam heel veel gevoel bij los. Hij heeft eigenlijk het zwijgen doorbroken? Ja, hij heeft het zwijgen doorbroken. Ik heb hem over de schreef proberen te halen. Maar mijn vader, die heeft de daadwerkelijke stappen daarin moeten zetten. Ja. Tracing Your Roots en er ook een paar gevonden. Dankjewel, Jersey. Ja, daar staat Francisco. Dit is de foto. Prachtige foto ook. 26 jaar staat erbij. En er staat een mooie quote die Francisco heeft gegeven. Dit geeft ons de kans om gesprekken over het verleden te voeren zonder dat het trauma ons in de weg zit. Want wij voelen de pijn, maar wij hebben niet het trauma dat die oudere generaties wel hebben. Hallo, Francisco. Want dat trauma, dat zit er bij die oudere generaties wel degelijk in? Ja, daar komt ook het gezegde van in die zwijgen vanaf. Hè. Die eerste generatie die wilde niet praten en die gingen niet praten. Vooral niet met de tweede generatie, de kinderen van hun. Dat kwam pas toen de kleinkinderen aankwamen, want daar zijn grootouders natuurlijk heel gevoelig voor. En dat is veel meer open, veel warmer en veel minder. En die kunnen gewoon hele botte vragen stellen. Die kunnen dat gewoon doen zonder dat het voelt als een aanval. Heb jij dat ook gedaan toen je kleiner was? Nee, ik heb mijn Molukse en Indische opa en oma allebei heel vroeg verloren. Dus ik heb die niet mogen meemaken in mijn leven. Dus vandaar dat ik altijd heel veel vragen had. En hoe ging dit nou? Die vragen waren altijd heel belangrijk voor je en je kreeg daar nooit antwoord op. En nu heb je de kans gegrepen om dat te gaan doen. Of was het lange tijd zo'n beetje sudderend dat je er niet aan gedacht hebt? Nou, heel lang heb ik me vooral Nederlands gevoeld en totaal niet, natuurlijk wel Moluks, maar ik woonde niet in de Molukse wijk. Ik had niet heel veel Molukse vrienden, ik had vooral Venlose vrienden en dit en dat allemaal. Dus die afstand van mij, die afstand tussen de Molukse, Indische identiteit en de Nederlandse identiteit is gewoon heel groot. Dus er was ook niet bepaald een verlangen op dat moment. Er waren niet heel veel vraagtekens, want ik was er niet mee bezig. Dat zat niet aan de oppervlakte? Nee. En waar komt dat dan nu ineens vandaan? Op een gegeven moment kwam dat denk ik vooral doordat ik erachter kwam dat ik toch wel anders ben. Dat ik niet een typisch Venlose jongen ben, bijvoorbeeld. Heel makkelijk. Op welk moment ontdekte je dat? Heb ik daar wel benieuwd naar. Nou, dat was denk ik op een moment dat met Venlose vrienden gewoon aan het kloten waren. En dat ze toen toch wel heel duidelijk maakten dat ik een kleur heb. Dat ik een tintje heb. Dus dat vond ik toch gewoon niet zo heel fijn. Maar het kan ook niet verrassend zijn geweest? Nou, het was toen, op dat moment, was het niet per se verrassend, maar wel voor een vriend van mij. Want die zei op dat moment, oh, maar dat was me nog nooit eerder opgevallen. En toen dacht je, ik moet daar iets mee. Toen dacht ik zo van, maar waarom moet dat opvallen? Waarom is dat een verschil? Waarom maakt dat zoveel uit? Waarom is dat in één keer een O?
En ben je door deze, want vervolgens ben je dus dankzij Tracing Your Roots op zoek gegaan naar een deel van je verleden, van je oorsprong, Zeker. van je familiegeschiedenis. Heeft dat je minder Venlo's gemaakt? Nee, totaal niet. Het heeft me dat ik meer me identificeer met mijn Indische en mijn Molukse achtergrond, betekent niet dat dat van mijn Venlose achtergrond iets afneemt. Het is alleen maar plus en plus. Dus alleen maar positief en mooi meegenomen, vind ik. En heeft het je familiebanden versterkt? Of, Ja, zeker. verzwakt? Ik heb hele bijzondere gesprekken gehad met mijn vader en met andere familieleden en met Molukse jongeren überhaupt. Dus dat is wel iets wat ik eerder ook al redelijk heb gedaan, maar nooit met zo'n intentie erachter. Want dan kom je toch wel achter veel meer waarheden en veel meer nieuwe dingen die je nog helemaal niet wist. Want dat is alleen maar wanneer je gericht vragen gaat stellen met een gerichte intentie ergens mee bezig bent, een focus. Er staat een vitrine bij een foto met foto's. En wat zien we? Een recensie van een Dat is een krantenartikel van Fem van de Week. Dus volgens mij is dat ook nog van Limburg of zo. Fem van de Week, de vrouw van de week? De vrouw van de week, dat was mijn oma. Dat is een krantenartikel. Dat gaat over het restaurant wat mijn ouders eerst hadden, Arumbai, hier in Venlo. En daar was mijn oma, toenmalig 56 jaar oud, was daar de chefkok in de keuken. Want zij bracht de echte Javaanse en Molukse recepten bij elkaar. En dat was... En dat zij in de krant stond en dat zij... Dat betekende wat. Ja, tuurlijk. Het was ineens was het... Ze komt uit Magelang, Java en ze is met mijn opa hier mee naartoe gegaan. Komt ze in eerste instantie, komt ze dan... Ja, om het heel kort te maken, komt ze eerst in kamp Blerik. Dus ja, dan ben je in één keer een Javaanse vrouw binnen een Molukse wijk ook nog eens. Oftewel, je bent een soort van vijand, een beetje. Dus er wordt er gewoon tegen gediscrimineerd, want het is Moluks zijnde, het is heel hecht allemaal. En ja, de knilkrijgers deden tegen Indonesië strijden natuurlijk. En in één keer zitten er Indonesische vrouwen bij. Ja, Dus dat was een link. Dus ze zat sowieso in vreemd gebied. En ook nog eens in een niet al te vriendelijke positie. En daarna ging ze dus ook nog eens vanuit Kamp Blerik ging ze naar de wijk toe. Daar werd ze ook nog... De Molukse wijk? Ja, en daar zie je ook een foto. Dat ze ook nog met 2 andere Javaanse tantes. Die waren allemaal samen natuurlijk altijd. Want als je een minderheid bent, dan klamp je bij elkaar vast. En dan samen sta je sterk. Dat is toch wel iets. Maar dat ze dus in de krant kwam en maatschappelijk iets presteerde, dat is eigenlijk wat het uitstraalt. Echt van het kamp naar de wijk. In één keer heb je een bericht in de krant. Dat was toch wel eventjes een momentje. En nu een museumstuk. Ja, dat is toch wel een heel mooi volledig cirkeltje. Ja. Dank voor je bijdrage. En succes met je leven. Ja, daar zit nog iemand die wel vaker in de krant staat. Dialectmuziek maakt Chris Tenu. Sterker nog, hij heeft zo'n beetje het beroemdste vastelovensliedje van Venlo van de afgelopen jaren geschreven. En dat liedje heet En een echte Venloneer. Klopt. Ben jij een echte Venlonaar? Ik wel. Ja. Ja. Kun je je wat voorstellen bij wat ik net vroeg? Of hoe meer je weet van je Molukse achtergrond, hoe meer dat ten koste gaat van alle andere identiteiten die je hebt? Nee, want het gaat samen natuurlijk. Je bent niet of Molukker of je bent Nederlander, je bent jezelf. En dan een deel is Nederlander, of vooral een groot deel is Nederlander, wanneer je inborst, wat je zelf bent, dat is Moluks. Dat neemt niemand nooit van je af. Voor had hij een Venloneer wat geschreven heb, dat werden woorden van mijn moeder. Je moeder zei die, voor altijd een Venloneer. Omdat ik vroeg, zou je nooit terug willen gaan? En toen zei ze, nee, want ik heb jullie hier. Dus de liefde voor ons was groter dan Prachtig. voor het land. We hebben jou gevraagd om iets muzikaals te doen, om iets voor te dragen. Welk verhaal zou jij trouwens vertellen over jezelf als jij hier ook een museumstuk zou mogen zijn? Dat ga ik daar ook wil ik voordragen. Ik wil het over Bitta hebben. Bitta is een sterk Moluks woord. Dat betekent ik. En ik, ja, dat gaat over jezelf. Tracing your roots, dat gaat over jezelf. En Bitta, ooit was mijn vader ook Bitta. Hij was een ik met een eigen geschiedenis. En dat wil ik verweven in een voordracht, een lied, 2, 3 liedjes die het lied waarmee ik eindigt, dat gaat over mijn vader en ik. Hij heeft mij wat meegegeven. Dat is het broederschap tussen een aantal dorpen op de Molukken. Dat noemen ze Bongsoschap. Het zijn echt broederdorpen. Er is een heel verhaal achter. Om even te illustreren. Giovanni van Bronckhorst, dat is een bloedsbroeder van mij. Wij zien elkaar echt als familie. En daar eindig ik mee. Want dat is het grootste goed dat ik heb.
Ik zie het. Ja. Ja. Publiek zit thuis klaar. Dus Oké. ga je gang, Chris. Neem even een moment. Ik wil het heel even kort over Bitta hebben. Bitta, dat ben ik. Bitta is mijn geschiedenis. Ik wil het graag ook over hebben dat het Molukse Indische geschiedenis, dat bestaat niet. Dat is een Nederlandse geschiedenis. Dat is de vaderlandse geschiedenis. Daar is geen apart hoofdstuk in een hele geschiedenis, als je daar bekijkt. Want Nederlands-Indië was Nederland. Die rotzooi heeft Nederland veroorzaakt. Niemand anders. En het is jammer dat dat zo niet in de Nederlandse geschiedenisboeken staat. En ik hoop dat dit een beginpunt kan worden dat er dus echt een hoofdstuk komt over een vaderlandse Nederlandse geschiedenis, over Nederlands-Indië, waar alle waarheden in staan over de Indische mensen, de Nederlandse Indische gemeenschap daar, over de Molukkers. Hier hangt een ontslagbrief van mijn vader, 1953. Zo emotioneel word ik eronder. Vertrapt, vernederd, maar we geven niet op. Ik wil het hebben over Bitta, over Ambon, waar mijn roots liggen. Land van mijn dromen. Daar waar de vissers gelukkig en tevreden, mijmerend vissen in de mooie Ambonzee. O, lieve Ambon, nimmer zal ik jou vergeten. Voor altijd zal ik jou mijn liefde geven. Jij bent de parel in de gordel van smaragd. Jouw mooi beeld wordt steeds door mij herdacht. Mari mama gendong beta la bawa pulang doloe ke tanah yang ku cinta Ambon Malaysia. Suat perjalananku, Wele Rula indah kampung suku, satu dalam cinta, satu dalam hati, satu pencaran darah. Bitta. Prachtig. Nou is het nadeel wel, dat moet ik u wel eerlijk vertellen thuis. Chris zit hier niet elke dag in de tentoonstelling in het Limburgs Museum. Vandaar
en van hier. Maar ik was wel blij dat hij er vandaag was. Ik ben ook blij dat Odin Wester er is. Welkom meneer Wester. Dankjewel. Statenlid voor GroenLinks. Yes. En de hoogwaardigheidsbekleder die we vandaag hebben uitgenodigd om ons te helpen deze tentoonstelling te openen. Niet voor niks, want ook u bent van daar en van hier. Ja, dat klopt. De emoties net bij Chris zaten heel hoog. Ja. Is dit onderwerp ook bij u iets wat u regelmatig emotioneert? Zit het bij u ook zo aan de oppervlakte? Bij mij wel, in ieder geval. Ja. Ik vind, ten eerste vind ik het echt prachtig en geweldig wat hier gebeurt. Deze prachtige tentoonstelling. Ik had het liefst ook mee willen doen, want ik zou eigenlijk ook het liefst mijn roots achterna willen gaan. Ik heb een opa, die is in 1903 geboren. Die heeft 18 kinderen gekregen, waarvan 1 kind in de Tweede Wereldoorlog is vermoord. Zijn vrouw ook is overleden, een tweede vrouw heeft gekregen. Heeft een ontzettend groot en belangrijk, denk ik ook in die tijd, verleden. En ik weet er te weinig van. En ik weet zeker, dat zal mijn leven toch wel echt enorm bepalen als ik daar toch wat meer over te weten ga krijgen. Maar waarom heeft u niet meegedaan dan? Ik was te oud. Oh, echt waar? Ja? Oh, dat zit een leeftijdsgrens aan. Dat is al een leeftijdsgrens aan. 25 jonge Limburgers, daar ging het om. Ja, precies. Maar, en ik was net 2 jaar te oud. Ja, maar u kunt het ook zonder workshops proberen natuurlijk. Als die drang groot is, dan u gaat op zoek naar antwoorden. Dat ga ik zeker doen en dat ga ik met een aantal familieleden ook doen. En ik wil ook heel graag terug naar Indonesië. Ik ben nog nooit daar geweest. Dus daar zit wel echt een enorme drang aan om die, zeg maar het verleden in te duiken. Zeg maar. De gedachte achter deze tentoonstelling, achter deze persoonlijke zoektochten en achter publicaties die nu bijvoorbeeld David van Rijbroek heeft een dik boek geschreven over onze koloniale en dekoloniale geschiedenis. De gedachte daarachter is dat er te lang, niet alleen door de gemeenschap, maar ook door de samenleving, door instanties zoals musea, gezwegen is over dit onderwerp. Herkent u dat? Vindt u dat ook? Ik persoonlijk heb dat zelf niet echt. Ja, ik heb me daar in het verleden wat dat betreft niet zo mee bezig gehouden. Het is echt voor mij sinds een paar jaar is het echt naar boven gekomen. Ik heb zelf niet echt de verzwijging, zeg maar, persoonlijk meegemaakt. Persoonlijke familie, daar heeft u het niet mee? Nee, daar zijn ze vrij open in geweest. Maar er zijn nog meer dingen gebeurd vroeger in mijn familie. En dat weet ik dus niet. Nee. Ja. Dus goed dat het Limburgs Museum op een inclusieve manier al die perspectieven nu hier aan het woord laat. Ja, weet je wat het is? We zijn in de jaren 40, 50, 60 zijn wij Indische Nederlanders, Molukse mensen, zijn hier naar Nederland gekomen. We waren hier op een gegeven moment te gast. We hebben hier een complete generatie opgebouwd. Wij zijn Nederlanders. Maar de Blanda's, de Nederlanders, die hebben een eigen geschiedenis. Maar wij Indische Nederlanders, Molukkers, wij hebben ook een eigen geschiedenis. En het is zo belangrijk, ook voor, in dit geval voor de Limburgers, maar ook voor de Nederlanders, om toch eens te weten wat er achter speelt. Want het is een hele bijzondere geschiedenis wat wij hebben. Ja, die op een persoonlijke manier hier verteld wordt. Meneer de hoogwaardigheidsbekleder, heb je de schier bij jou, de virtuele schier? Ja, die heb ik bij me. Ik heb hier een virtueel lintje gespannen voor deze vitrine. En dan is het misschien, als je hem dan doorknipt... Ja, waar is hem? Nee, zeg niet. Ja, je hebt hem. Dan tel ik je tot 3. En dan vertel ik u alvast dat als Statenlid Wester het lintje heeft doorgeknipt, u van harte welkom bent. Dat zal zijn vanaf morgen, vanaf vrijdag 11 december. Het Limburgs Museum, reserveer even een plekje, een timeslot op de site. Dan kan het ook geheel coronaproof hier in het gebouw. Tot en met 28 maart is het te bezoeken. En de muziek van Chris, de voordracht, die moet u dan even hier op Facebook weer nakijken. Dat is geen probleem. Meneer de hoogwaardigheidsbekleder, het woord is aan u. Heb je hem vast? Ja, perfect. Heel goed. Komt-ie. Vandaag en van hier. Hij is geknipt. En geopend. En geopend. Ja. U bent van harte uitgenodigd om hier een reis in gedachten te maken. Terug naar daar en dan weer terug naar hier. Desnoods met de kruidnagelboot. Tot snel.